Als je met de trein naar Brabant gaat, hoef je straks niet meer over te stappen in Roosendaal. Die onmogelijke overstap, omdat er zo weinig tijd tussen zit, is dan verleden tijd. We hebben heel hard lopen puzzelen met de dienstregeling en met materieel en personeel en dat soort zaken. Maar we zijn blij te kunnen aankondigen dat we echt een stap zetten in de betere bereikbaarheid van Zeeland. En verder in deze uitzending. Problemen met ferry blijven voortduren. En een kijkje op dag 2 van Concert at Sea. Goedenavond. Na jaren aan de bel trekken is het dan toch gelukt. De beroerde overstap voor Zeeuwse treinreizigers op station Roosendaal verdwijnt. Nu moet je daar nog overstappen als je verder Brabant in moet. Maar daar heb je maar 3 minuten voor en dat is natuurlijk heel krap. Straks hoef je helemaal niet meer over te stappen. Zo kon het niet langer op station Roosendaal. Die rennende mensen uit Zeeland en Bergen op Zoom. 3 minuten om je trein te halen is veel te kort. Zeker als je wat ouder bent. En dus kwam Wouter Koolmees naar Zeeland om de kwestie op te lossen. Want inderdaad, er zijn al jaren klachten. We hebben natuurlijk heel vaak gehoord de afgelopen jaren dat er heel veel klachten over waren. En het ging met name over die 3 minuten overstaptijd op station Roosendaal, die af en toe niet gehaald werd, waardoor mensen toch in de stress waren en dus een half uur moesten wachten op Roosendaal. Nou, dat klopt. Hè. Heel veel verhalen, ik haal hem net wel of net niet in Roosendaal, maar ook gewoon heel veel frustratie. Van waarom kan dat nou niet opgelost worden? Ja, dus ik heb continu ook op de deur gebonst bij NS, ook al bij ProRail en ik ben ook gewoon blij dat het gelukt is. Dit is nu de oplossing. De trein stopt niet meer in Roosendaal, maar wordt als het ware een echte trein die vanuit Zeeland richting Breda en verder rijdt. Treinreizigers kunnen dus gewoon blijven zitten. We hebben heel lang gestudeerd op allerlei oplossingen in de dienstregeling, in de aansluiting en dat soort zaken. Uiteindelijk is het nu gelukt om een door te trekken, zou ik maar zeggen. Om er gewoon vanuit Vlissingen door te trekken naar richting de Breda. En dat gaat gewoon helpen met het ontsluiten van Brabant en Zeeland. Dus dat is gewoon goed nieuws. 1 minpuntje, de verbetering gaat pas eind december 2025 in. Ik praat erover verder met Ariane Laforte. Ja, dat duurt nog lang, 1,5 jaar. Ja, helaas kan niet sneller. Er rijden per dag in Nederland er 5000 treinen volgens een hele strakke dienstregeling. Ja, dat wordt eens in de zoveel jaar aangepast. Dus deze aanpassing die moet dan weer in de volgende nieuwe dienstregeling worden opgenomen. Maar ja, het duurt dus nog 1,5 jaar. Toch goed nieuws voor die duizenden mensen uit Zeeland en ook uit Bergen op Zoom, die dus nu nog iedere dag langs dat punt in Roosendaal moeten. En ook natuurlijk terug voor Brabanders die Zeeland in willen. En wat ook wel duidelijk is, om te zeggen, deze nieuwe lijn gaat dus niet ten koste van de bestaande lijnen naar Amsterdam. Die blijven gewoon die intercities. Het is dus niet zo dat we de ene slechte overstap voor de andere inruilen. Ja. En ze hebben het over meer dingen gehad vandaag. Wat dan? Ja, het was echt topoverleg. Je had de provincie Zeeland. Je had het ministerie van Infrastructuur, je had ProRail. Die zaten allemaal met elkaar aan tafel. Die hebben een indringend gesprek gevoerd, zei gedeputeerde Harry van der Maas. Bijvoorbeeld ook over de slechte staat van het Zeeuwse spoor. Je weet nog wel, die verzakkingen, waardoor er geen treinen konden rijden. En ja, toch ook weer die treinverbinding naar Amsterdam, die we al noemden, naar de Randstad. Ja, Zeeland wil toch een snellere verbinding. Ik heb ook gezegd, Zeeland is sterk afhankelijk van de trein. We willen meer treinen op het spoor, maar ook verkorting van de reistijd. Met name de trein richting Amsterdam, dat mensen eerder vanuit Zeeland richting Amsterdam kunnen. En die kansen die zijn er. Dus eerder 's ochtends bedoelt u? Nee, heel de dag. Dus ik wil graag weer terug naar die oorspronkelijke tijd. Dat betekent dat je 60 minuten reistijdverkorting wil van Vlissingen gerekend naar Amsterdam. Dat blijkt ook mogelijk te zijn. Nu is het nog wel een kwestie van dat goed inregelen. Hoe is dat dan mogelijk, dat je echt steden gaat overslaan? Nou, er wordt nu een plan uitgewerkt om te kijken of je ook sneller op het spoor kan. Dus dat heeft ook met de veiligheid op het spoor te maken. Ja, en dan nog even, je stond met Wouter Koolmees op dat totaal verouderde station in Middelburg. Ja, dus dan kon hij ook gelijk even bekijken hoe dat eruit ziet. Ja, want daar wordt ook over geklaagd. Totaal verloederd, uitgeroepen tot het slechtste treinstation in Zeeland. Geen reclame voor de provinciehoofdstad. Dat spoortunneltje daar, wat ook constant onder water staat. Nou ja, ook daar is vanochtend over gesproken. En ProRail en NS hebben nog eens onder druk van Zeeland onderstreept. We gaan er echt mee aan de slag in 2025. Ja, wel allemaal nog even geduld dus. Even geduld. Dankjewel. De problemen met de veerboten zijn nog altijd niet opgelost. Er werd vandaag met 1 boot gevaren nadat de andere 2 dagen terug oververhit raakten.
De reparatie daarvan duurt langer dan gepland, dus de uursdienst gaat zeker nog tot woensdag duren. Halverwege deze middag viel ook de tweede boot een tijdje uit en moesten reizigers tussen Breskes en Vlissingen met de bus heen en weer. Inmiddels vaart de boot weer. Vanaf vandaag kun je Tholen ontdekken via de allereerste audio-fietsroute van Zeeland. Een initiatief van Stichting Tholen Beter Bekend. De route is 42 kilometer en je hebt onderweg dus 16 punten. En je doet 5 kernen ook aan op Tholen, dus een heleboel om te beleven. Op elk punt wordt iets over die locatie verteld. Ben je toe aan een kleine pauze? De scheur van Poortvliet is zeker een bezoekje waard. En het heet dan wel een audio-fietsroute, maar het is niet de bedoeling dat er tijdens het fietsen naar de fragmenten wordt geluisterd. We hebben sowieso afgeraden om op de fietsen te luisteren, dus echt dat je stilstaat, ook aan de kant gaat staan, dus dat je geen andere fietsers of voertuigen eigenlijk belemmert. De route is gratis te downloaden via een app. De oude veerhaven in Terneuzen is er klaar voor, de 42e editie van de Havendagen. Alles is uit de kast gehaald om het feest ook dit jaar te laten swingen. Vanavond barst het entertainmentprogramma los, om het zo maar te zeggen. We hebben goede artiesten, DJ, Outsiders die treedt op ongeveer middernacht. Die is zo behoorlijke trekker natuurlijk ook voor de Havendagen. En zo gaan we door. Morgen treedt Frans Bauer op, Gers Pardoel, die komt er nog aan. En ons evenement is vrij toegankelijk, dus geen entreeprijzen. Veel vertrouwde artiesten dus. Toch zijn de Havendagen dit jaar net iets anders dan normaal. Ja, we kregen 12 dagen van tevoren een bericht van de RUD, Regionale Uitvoeringsdienst. Die controleerde dus eigenlijk of alles volgens de wetten verloopt. En die hebben tegen ons gezegd dat we onvoldoende vergunning hebben om de helikoptervluchten en de rescue-demonstratie door te laten gaan. En dat was natuurlijk een enorme tegenvaller. Ja, dan maar wat extra dansen op deze editie. Die helikopters en rescue-demonstraties hoopt de organisatie er volgend jaar gewoon weer bij te hebben. Muziekverenigingen moeten vandaag de dag alle zeilen bijzetten om overeind te blijven. Samenwerken met andere verenigingen in de regio is een oplossing, maar dat zorgt ook weer voor andere problemen. De 7 muziekverenigingen van de gemeente Veren besloten 5 jaar geleden de krachten te bundelen door samen een leerlingenorkest op te richten. Dat leek in eerste instantie dé oplossing voor het teruglopend ledenaantal. Het begon heel succesvol. We hadden echt wel de hoop dat het ook zou groeien. Maar die groei bleef toch uit. Want ja, muziekverenigingen krimpen. We zien het bij basisscholen, bij sportverenigingen. Alles krimpt. Dus ook wij hebben daar last van. Dus we hebben op het punt gestaan van ja, moeten we hier wel mee doorgaan? En toen kwam Bras met Middelburg om de hoek kijken. En die zeiden, wij hebben best wat leerlingen, maar we zijn op zoek naar een dirigent. Kunnen we misschien de krachten bundelen? Ik ben Oscar en ik speel nu ongeveer sinds 8 jaar wel slagwerk. Nou, ik ben Bart en ik speel nu 5 jaar euphonium. En hoe lang speel je al in dit orkest? Ja, nu nog maar een paar weken samen, maar daarvoor zaten wij als Bras met Middelburg en daar ongeveer 4,5 jaar. Dus jij bent een van die mensen die er ook bij is gekomen toen Middelburg erbij kwam? Ja, ja. En wat vind jij zo leuk aan dit orkest? Ja, met meer stemmen. Wij hadden eigenlijk te weinig stemmen en geen dirigent. En nu hebben we een dirigent en nog meer stemmen, dus het maakt het alleen maar leuker. Het is weer een mooi geheel geworden nu. Want eerst zaten we met nog maar een paar mensen. Dat was zeg maar heel weinig. Toen kregen we er eigenlijk niet echt fatsoenlijk een stuk uit. Maar nu heeft het wat meer body gekregen. Het klinkt gek, maar dat het leerlingenorkest zoveel beter klinkt nu, heeft ook een nadeel. Inmiddels is, doordat er de laatste jaren niet zoveel bijgekomen is het niveau enorm omhoog gegaan. Dus nu moet je best wel wat kunnen en kunnen we niet zomaar maar zeggen kom maar. Ook al ben je echt net een startende leerling. Het niveau is redelijk hoog. Ja. Dat is fijn, maar heeft ook weer nadelen voor de leerlingen die er nu zijn. Ja. Dus wat wel leuk is om te vertellen is, we hebben nu het idee om heel Walcheren breed misschien eens te kijken, zijn er wensen om echt een startorkestje op te gaan starten. We hebben elkaar nodig.
we kunnen het gewoon niet meer allemaal alleen. Dus ja, laten we de krachten bundelen en er iets moois van maken. Dag 2 van Concert at Sea. Vandaag op het programma Acta in de Munnik, Snelle, Douwe Bob. En op dit moment staat Joost Klein op het podium, als het goed is. En op de Brouwersdam is tussen al die duizenden mensen ook verslaggever Remy Oppeneer. Ja, Remy die treedt dus gewoon weer op na het debakel bij het Songfestival. Ja, hij heeft al een paar meer optredens gedaan. Vorige week op Pinkpop, toen stond het optreden nog heel duidelijk in het teken van het Songfestival. Vandaag heeft hij er een paar keer subtiel aan gerefereerd, maar gaat het er niet over. Hij wil gewoon lekker optreden, zoals hij zelf zegt. Hij zegt ook dat hij al jarenlang ervan droomde om op Concert at Sea te staan, omdat hij fan is van Bluff. En dat zou je misschien niet verwachten, want als je de muziek tot dusver hoort, het knalt behoorlijk. Het gaat behoorlijk tekeer. Hij is nu even een verhaaltje aan het vertellen tussen 2 liedjes in. Maar er wordt hier al behoorlijk gehakt en gegabberd door de mensen. Onder andere door deze meneer, zeg ik net. Hoe vindt u het tot dusver, meneer Joost Klein? Ja, geweldig hè. Ja, toch mooi dat hij hier staat en alle commotie eromheen. Dus ja, genieten hier zo. En ja, met mooi weer en de geweldige muziek van Joost, ja, dan is het genieten. Hè? Is het de eerste keer voor u Concert at Sea? Nee. Dit is echt al, ik weet niet hoe vaak ik ben geweest, maar ik denk de 4e keer nu ondertussen. Dus. Wat is er nou zo leuk aan Concert at Sea? Want er staat hier stampvol natuurlijk op die Brouwersdam. Allemaal blije mensen, van jong tot oud. Wat is er nou zo bijzonder? Ja, gewoon de relaxe sfeer hier zo. Het prachtige weer wat we nu dan toevallig hebben. En ja goed, de geweldige artiesten die hier komen. Dus ja, elk jaar krijgen ze toch weer voor elkaar om toch weer grote artiesten deze kant op te krijgen. Dat is weer iets moois. En zeker in het kleine Zeeland. Ja. Dankjewel. Het is inderdaad vooral die combinatie geven mensen ook aan. En dat weer, dat scheelt ook heel veel. Vandaag zagen we op de grote bord ook verschillende keren voorbij komen. Goed smeren, want het is hard nodig. En de zon doet zijn werk, dus iedereen moet echt zorgen dat die factor 30 of misschien wel factor 50 op de hoofden gaat. Ja, bij jou zelf ook, Remy. Dankjewel. En heb je nou zelf geen kaarten? In de app en op de site vind je een live blog de rest van de dag. Dan kun je toch een beetje dat festivalgevoel meekrijgen. Het was vandaag een stuk koeler dan gisteren met maximaal 19 tot 21 graden. Vanmorgen was het nog wat bewolkt. Vanmiddag was er volop zon. En morgen wordt het weer even wat warmer. 22 graden op de stranden tot 25 graden verder landinwaarts. Het blijft droog, het wordt vrij zonnig en er staat weinig wind. Zondag iets koeler, maar het blijft nog altijd zonnig. En na het weekend, dan wordt het weer slechter. Maar daar hebben we het gewoon maar even niet over. Dit was Zeeland Nu. Fijne avond en heel goed weekend.